Hallo allemaal. Vandaag ga ik een vliegertje vouwen met een A4 papier. Het enige wat je nodig hebt is een A4 papier. Het maakt niet uit of het gekleurd is. Maar eerst vouw je dit zo in de helft. Dan vouw je zo twee briefjes. Dan vouw je deze stukje papier vast en even tot aan de middenlijn. En dus natuurlijk ook hetzelfde aan de andere kant. Dan vouw je zo dan heb je dit normaal gezien. En dat is jouw vliegertje. Oké, je mag ook potloden of stiften erbij pakken. Ik heb dus een potlood. Voor je mag je vliegertje ook versieren.
Het valt hier automatisch uit. Het valt automatisch uit. Ik ben filmen nog. Ja, het is bijvoorbeeld. Het is nu steeds. Forse se non muovi niente da che si stai registrando, non so. Ik zal het stukje wel afsnijden. Tutti se non ci conosciamo, piacere, smasha. Dat is het filmpje van vandaag. Doei! Volgende video. Doei!